Yes, guys. I'm back with reactions, man. I'm back with reactions. Ik wil uitreview met Mike's episode. Het is een beetje meer week, maar ik is terug. Ali en Bali G het een song gedrop. Spinback is die song zijn naam. Ik en Ali het al op sy verse een video gemaakt, maar ik heb nog niet Bali G sy verse gehoor. So, kom ons begin die besigheid. Kom ons begin die besigheid en kom ons hoor wat sê hulle. Let's go! Hey yo, senpai, can you drop that again? Na je zij blij uitgefriet, weet gezien ze met klom vat. Lijkt me dit van mij vergeet, dus die zon schijnt zal ze omkap. Ik Zij is uitgefriet, je ze van mij vergeet. Oeh, Afrikaanse tops. Let's go. Hey yo, senpai, can you drop that again? na je zij blij uitgefriet, weet gezien ze met klom vat. Lijkt me dit van mij vergeet, dus die zon schijnt zal ze omkap. Ik vat aan die lang pad, som na je vat aan die shortcuts. Ik kan onthouden toe ik in die game stip. Hij deed toe wou ik oorvat. Ik loop weg met die titel, zodat hij niet zo moet verloren vat, bro. Gevaarlijk. Rhyme schemes in wat gevaarlijk. Let's go. Hij deed toe wou ik oorvat. Ik loop weg met die titel, zodat hij niet zo moet verloren vat, bro. Mijn tong is die government, ja, die zoek om ik weet. Slaat mijn tong klap zoals een 16 en ik kijk, ik word. Mijn tong slaat wit. Government zet wette in. Plik. Na kwaiba. Toe wou ik oorvat. Ik loop weg met die titel, zodat hij niet zo moet verloren vat, bro. Mijn tong. Ik vat die titel weg. Zodat zij moet verloren vat. So, als ik een titel win, moet na loser wees. En zij moet pak. Huh. Die government, ja, die zoek om ik weet. Slaat mijn tong klap zoals een 16 en ik kijk, ik word een squad klap. Net één bullet uit mij. Die tong slaat zoals een 16. Dat is ook omdat ik scoort 16 millimeter. Shit. Ik weet slaat mijn tong klap zoals een 16 en ik kijk, ik word een squad klap. Net één bullet uit mijn bek, zal op brein tref zoals een moordzaak. Kom voor zo'n België al, mijn lawyers vat vuil gehaal. Veel leasing. My lawyers vat veel geld, meaning like julle verstaan wat they mean. Soos 'n moordzaak, kom voor zo'n België al. Mijn lawyers vat vuil gehaal. Veel leasings wordt uitgehaald, dus gebriekenstand ze wordt uitbetaald. Ik kijk een kroon, ik kijk kapitaal en ik move je weet niemand kan mij skaal. Wait, als aan mijn skuil kijk je brang me geld. Als jy my skil kan jy bring my geld. Spin Oh, Ali. Folks in mij. Ik heb die gehoord. Folks in mij, klok op mij. Spinback. Ik maak van die zon af. Oh, Ali! Fuck my eyes, spin erbij. Spinback. Ik maak van die zon af. Van die zon af. Al die kennis bij mij is volop. Die man sê, hy gaan met die son op en die son af. Obviously seker die gangster wat son op af. En die kinders by sy skool. Maar hy sê wie dit is hy is met almal. Hy is met almal. Ik maak van die zon af. Van die zon af. Al die kennis bij mij is volop. Ons slaat nou jelle tijd net nog God vergewe mij van mijn noatas. Want als ik nou Jy know wat Ali likes is hy gebruik woorde wat ons gebruik noatas soos nie noata hou nie man like baie gevaarlik. God vergewe mij van mijn noatas. Want als ik nou ga de repa voel het maar ik wil een arbas. Als mijn nieuwe sound effect. Nou word ik nou met kans en drugs gemang. Koppen mijn lawyer op $8 laat ik weer gaan. Die volgende week en dan ga ik weer in en dan kom ik weer uit en dan ga ik weer aan en dan. Soos Bali gesê het in die begin. Bali het gesê sy lawyer vat veel geld. En nou sê hy kry vir hom 'n lawyer, gaan hy in en dan kom hy uit en dan gaan hy in en dan gaan hy uit. Hy wil nie ophou nie. Gaan die volgende week en dan ga ik weer in en dan kom ik weer uit en dan ga ik weer aan en dan. Ik
Ik was jong, van in die tronk. Toen trek ik nou een poesenschijf van een fucking bom. Nou dank julle zieke, die fucking jongens fucking dom. Aangenaam de kinders. Ik ben te scheef. Payali. Nou dank julle zieke, die fucking jongens fucking dom. Aangenaam de kinders, mijn naam is Venom. Als Venom wat mij altijd bescherm. Ik voel hem in mijn derm. Venom, als hij wat mij altijd bescherm. Venom, als hij wat mij die altijd beschermt. Ik voel hem in mijn derm. Zeg mijn friends en family in mijn prassen. Ik is altijd lief voor hulle. Oh ja. Zeg mijn friends en prassen, ik is altijd lief voor hulle. Dat voor jou ook, Ali. Kijk hier, die beat. Just. Spannend bij. Volgens mij. Volgens mij. Klokken bij. Spanbik. Spanbik. Die code goed in zit dan. Volg net die lijn. Ik trek je vorig. Ik is altijd binnen aan die skag. Ik heb nog niet die paard gehoord. Volg net die lijn. Spanbik. Van die vrug. Die code goed in zit dan. Volg net die lijn. Ik trek je vorig. Ik is altijd binnen aan die skag. Oh, wat wil jij niet bestaan? Nee, voor gevaarlijk. Ik laat die zo. Ik fucking laat die zo. Bali, G en Ali. Kwai. Als deze lekker is en cookies, jullie gaan meer van mij zien op die reaction shit. Als deze